Entree. Wacht, dan kunnen we wel afzetten. Nee hoor, verdienen we nog. Huh? Verdienen we nog. Zet maar uit, dat is een goede. Ja, wel goed. Ja, nu zitten we het vuur op het spel. Precies, dat is een nieuwe verhaal. Spannend. Ja, ik kan het zo doen. Heel goed seizoen. Proficiat. Geniet ervan, mensen. Dat moet goed komen. We moeten wel aan. We moeten wel aan, Peter. Oh ja. De familie komen echt net van tevoren. Oh ja. Gewoon dat zien als roodspel boven. Oh, dat is goed. Maar die vliegen gewoon niet aan de voeten als die jongens niet komen. En dan loop ik dan Ja, weer om de spanning is er binnen wel, of ja. weer voor Ja, het geeft goed, maar de spanning is dat er is wel. wel wel best wel leuk voor om te zien op. Ja, tuurlijk. Deze hebben ze allemaal omgehad, hè? Allemaal. Dus eigenlijk doen we toen volgens mij 68, hè? 68. 68 wordt dat moet draaien. Er zit best wel wat historie achter. Ziek, hè? Zo. Ja, dat denk ik. Dat is allemaal rieke historie. Hoe zouden die sterk is, wat je jullie nationaal is. Ja, dat zijn wel mooie dingen. Ja, toen, Ik zal het met trots doen. gelukkig. Ik zal er, Maar hij heeft ook niet anders verwacht, want hij heeft het niet gevraagd. Ja. Ja, dank u. Extra niet show, hè? En doe best? Yes, wat een leuke naam heb je wel. Dat weet ik alleen nog. Ja. Maar dat moest er even nu opgenomen worden. Hé, wat een verrassing, hè? Weet je nu ook eens wat die steekt? Print. Wien op print. ja. Hé, show maar. Ja, ik heb er eigenlijk heel veel zin in. Ja, leuk. Dat Het is ook, gaat gebeuren. het is ook nu klaar dat het moet gebeuren. Precies, ja. Hé, wat leuk dat je allemaal moet doen. Wat spannend, heb je gewoon een masker op gehad? Of het spel met Ja. En extra rondje gereden, omdat de deur nog niet open was. Dus dat van een rondje. Oké. En die heeft hij niet komen. Maar op een leuke manier op mij. Ja. De eerste keer en de laatste keer dat ik dat hoor. Goed. Dat is goed, ja. Wie die gaat. Zit me zenuwen? Ja, dames, leuk hè? Het goed. Doen dat jullie werkelijk niet. Kerst vanuit je hulp. Ja, hè? Dan nog het halen. Nee, is goed zo. Oké, maar wel. Ik denk dat er Wat wel gaat? Jens? Nee, ik heb nog zo'n dankjewel. Dat kun je helemaal niet En dan dit? Een beetje. Je moet beginnen, ja. Nu werkt het. Nee, ja, ook niet. Nee, maar het is niet. Ik heb ze nog niet van mij geweest. Ja, denk ik niet. Heb je wel eens een dicht? Dat was maar een super echt af. Ik moet veel dat alle vertrouwen in dat toe een fantastische voorganger is weer met altijd de beweging. Ik denk het motto dat op die lief geschreven is. Het motto is, ik zal dat dadelijk ook aangeven bij de interne voorstelling. Het motto is bedacht op de avond dat veertig gebeld heeft. En het heeft zo moeten zijn. Altijd een beweging, een sportman op een top. Nummer op was het allemaal dus. Ik denk dat het helemaal goed is gekomen. Veel alle vertrouwen in. Ik kon de steek opzetten. Dadelijk de muur overhandigen.
Dan gaan we dadelijk beginnen. Ja? Helemaal een moord gemaakt door onze eigen Truus. 3 keer besteld. Maar goed, de voorzitter net al gezegd wie de afschiet, of het aftreien van Peter. De bus was compleet als de echte meulen naar Heinjus. De echte zwaarmermeulen. Die gaat je veranderen. Heel veel succes, heel veel plezier. Geniet ervan. En het gaat een geweldig seizoen. Maak er even Alle alsjeblieft. Ja, goed. Dankjewel. Even winnen. Goed van zijn. Hey! Hier is dat, Jordi, de eerste Ja. roos. Hey! Jongens. Ja, allereerst natuurlijk van harte proficiat. Stel ik eens even voor. Ik ben Jordi Amers, of Prins Jordi de Eerste vandaag. Prins van de Hopslokkers in Zwamen. Vader van 3 kinderen, Sam, Jes en Len. En Iboja is mijn partner, vriendin. Oké, en ja, wie staat het met de zenuwen? Ja, die zenuwen die zijn er al heel lang geweest. Vanaf het moment dat ze me gevraagd hebben, waren er kriebels. En langzaam maar zeker werd het gewoon tijd dat ik gewoon het buin op kan en dat het gewoon gaat beginnen. Dus ja, ze zijn er en het moet gewoon gebeuren nu. Oké, ja, en wie lang van tevoren kreeg ze turen? De laatste vrijdag van de herfstvakantie, dus dat is 100 dagen geleden, hebben ze mij voor het eerst gebeld. Dus ik ben al 100 dagen aan het zwiegen en aan het niet eerlijk zijn, dingen verdreigen, appjes verbergen, foto's verbergen. Ik ben al 100 dagen sneaky en dat is vandaag eigenlijk afgelopen. Oké, en tot slot, wat is dit jaar het thema van de Hopslokkers? Altijd in beweging. En dat gaat ook door. Vanaf nu is het gewoon een ene ruk door. Doe dat met afspoon zich volle bak in beweging. En daar heb ik ontzettend veel zin in. Het werd tijd. Laat gewoon. Oké, schoon en vastelavond. Dankjewel. Kan ik hem doen? Ja, zeker. Goed, dankjewel veel. Nou heren, welkom nogmaals. Onze 68e zijn klaar. Ik ga een klein beetje van de tijd, ook kort. 18 oktober, afgelopen jaar. De meesten zullen het ongetwijfeld weten, onze eerste ledenvergadering. Traditioneel het nieuwe motto wat geboren werd dit jaar, vandaag goed te koken van Wim Evers, altijd in beweging. En het toeval wil dat dezelfde dag, dezelfde morgen, onze Vos het eerste contact heeft gehad met de nieuwe, niet wetende wat het motto is. En dat komt dan zo verstrooid en ik ze altijd in beweging. En inderdaad, onze nieuwe is ook altijd in beweging. Of het nu is met zijn werk, een heel stukje vandaan. Met zijn sport, waar het ook is. Of met angelhobby's. Maar ook, en hij heeft zelf ook het hint gegeven op Facebook, ik heb ze er even bij gepakt. En hij heeft zich, ik moet zeggen, het is een hele slimme, dus ik kan hem ook even leren. De eerste hint, ik weet nog of wie ze de minuut hebben genomen. De eerste hint was een soort, waren 6 vragen en er kwamen allemaal cijfertjes uit. Dat waren coördinaten. Coördinaten waren van basisschool Lambertus. En iedereen vroeg altijd, zijn die hints op Facebook, is dat eigenlijk de flauwekul? Het zijn allemaal hints, die kloppen allemaal. Dus ik kon zich even doorheen lopen. De tweede was een woordzoeker. En goed, als het hier over hebt, doe dat een keer. Dat kunnen we ook doen. Uiteindelijk sport als zwamen. En sport als zwamen staat voor ook een van zijn hobby's wat eruit. Training geven bij S62. Ja! Ik ga nog even door. Ja, dankjewel. 10 weken ongeveer. Dankjewel. Café de Bosranch. Foto van Café de Bosranch. Niks met de café te maken, maar wel met de straat de Bosranch. Ja. Dat is er opgetruid. Jarenlang gewoond en zijn elders die wonen er nog steeds. En tenslotte, de wielrenner. Ik denk over wat is dat? Maar je moet het even een beetje hoe halen. Wielen en een renner. Wiel, dat is zijn vader. En hij zelf is een vervent renner. Hij woont in Wieler. Achter het spoor. Je kan hem naar voren roepen. Helemaal door. En dit het heerlijk gezin. Dan is het neer. Het water is aan de hoogheid. Ja, wie zo'n keer het zien om zo hier te staan terug allemaal. Ik ben dan ook super trots om dat te doen samen met ja, toch eigenlijk 3 prinsessen. De kleine prins die staat daar in de zaal, dat is de derde nog. Ja,
Het gaat eindelijk beginnen. Het werd me als tijd, het gaat beginnen en ik heb beginnen. 100 dagen moeten wachten en hoe gaat het beginnen? Dat hoor ik. Dit vergeet er alweer. En we gaan even een live uitzending wat de beeld van de TV hebben gefilmd vanuit de zaal. Vanuit Overhoed de kelder. Wie gezegd, we blijven in beweging en we gaan aftellen. 10, 9 en je mag rustig meedoen. 8. En is het de man die altijd in beweging is. En de man die weet wat er op een gegeven moment moet zijn. Om te rennen, om te voetballen, om een geweldige vereniging te coachen, namelijk S62. Even zo weet, eigenlijk min of meer tussen de fotmensen. Immers, hier is de brug. Onze eigen Prins Jordi de Eerste. Hier is de brug. Ik ging even naar Maurice. Wat gewillig heel keer onze hoogheid het woord geven. Hier is terug Prins Jordi de Eerste, altijd in beweging. Leef hopslokkers en leef hopslokkertjes, maar natuurlijk ook leef popmutsen, leven kwekkerten, leef boerenbroelof en iedereen wat van vastelovend hield. Haha, eindelijk. Nou, 100 dagen moeten zwiegen, moeten stiekem moeten doen, staan ik hier nu eindelijk. Haha. En eindelijk kan ik u beloven, we gaan er een super tof feest van maken. En einde werk over door, we blijven niet meer stilstaan, vol in beweging. Toen met als woon zich, we gaan er beginnen. Eindelijk, kom op!
En ik ga er natuurlijk naar de lijn doen. Ik heb 2 adjudanten. De eerste, dat ken ik al heel lang, maar is ook een hele goede vriend. Daar is er, mijn adjudant, Aardprins Roy de eerste. En mijn tweede adjudant, dat is behalve een hele goede vriend, ook gewoon mijn neef, Prins Rob, Prins van 2002, adjudant Rob Timmermans.